de smid zit hem nou deun op de hakken en stil tas slaan, maar rekkend boeten de bregen en veegt met bastensgeweldje in het bouwwerk aan en verdwijnt stadig met bregen en al die het van het draaiwerk ook knald is, terug het is in het wetter. En het omsteend laag doet een stap achteruit van bewondering. Hier zit een vent uit de vlier die de duel van Januari in de eigen had. Dat is een wonder. En dat het toe libben had. Hier is sprake van bopennatuurlijke machten. En ik wik het hem. Hier komt Dalje op. En dat is dan net dingen. De oude man had gelijk. Want midjes, het is al schiemerig, al dik schiemerig. Stiert er weer een handjevol volk op het plak dat de bregen weer. En dan in één door ze van schrik een stap achteruit. Het ijs komt in beweging, komt omheeg. Een bult ijs, het breekt en daar komt de bregen, oh wonder, omheeg. Op de schouders van de smid. En die docht een stap naar voren en zet de draai in allereerst weer op het draaiwerk. Dan pakte ze zijn voorhammer en schonk het met grote stappen naar de bakkerij. Veegt voor eerst de door eruit, die weer fjouwers om squattelen, maar daar leidt je smidden van Januari om. Gooit hout en turf op het vuur, zodat het loogt als een gek. En jouwt hem dan in allereerst del op een houtblok. En de rest van het verhaal hebben we te danken aan een dappere, moedige inwoner van Watten. Die stier terug een rutje te kiepjen. En die zei hem zal net leeuwen wat ik zeg daar in die bakkerij. Hij ging daar op een blok hout zitten, die smid, die duivel. En hij stookte die oven op, hij raamde zo wat. En hij controleerde heel tijd al die stalen droeg weer zijn wapen. Nou krijg als de seinen van de deur is dat zijn wapen. Ja, dat zijn de omstanders, dat weten we wel. Maar hoe rond het ouw? Nou ja, het was zo warm dat op een bepaald stuitje hem leeuwen of niet. Rollen die kop die rollen eruit. Door de warmte, die deertshollen van die smid. Maar hij verblikte net, hij bleef zitten. Pas doet er heel droeg weer en ik zie wapen, de hamer mooi bedroegen weer. Toen zet er deer bedaard. Die kop er weer op, scoorde wat met zijn bonkenrak, controleerde zijn mantel of jas, wat is het, en ging mij grote stappen dat uit in de richting van Januari. En ik ga later jet, zei die tjoger die terug het rutje stiert te kiepjen, dat er daar een wijworden is in een van de polen. En dat nou is de reden dat inwoners van Januari en Watten, ja van het hele Wetterland, de hele lege midden, Simmerdijs en bij het winter aardig en vriendelijk binnen van vreemdelingen op het wetter en op het ijs. Want je weet het anders maar nooit waar je nog zien komt.